We gaan er gewoon nog heel even bij zitten. Gewoon alles klaarmaken. Helemaal goed. Precies terecht. Geweldig. Echt, de timing is perfect. Oké. Dames en heren. Mag ik een ongelooflijk applaus voor de laatste act van vanavond. Dorrestein en Jacobs. Ik vind het wel leuk. Dat klinkt toch een stuk... Zo is het. Mag ik een applaus voor de jongens? Dankjewel, dankjewel. Zo, even kijken. Hebben we een ook monitor? Monitor. Hoor je jezelf? Nou, check. Hallo. Oké. Zo'n 43 jaar geleden was er een 1 mei-viering van de Partij van de Arbeid in Woerden. En die kwam aan mij vragen, kun je niet wat muziek maken en zo? En de voorzitter van Amnesty International toen was Adriaan. Adriaan, hou het ding even stil. Dus ik heb aangebeld bij Adriaan. Ik zeg, ik heb gehoord dat jij gitaar kan spelen, kunnen we muziek maken. En met een oude teak bandrecorder hebben we daar de eerste nummers opgenomen. En toen is langzaam en zeker is de Willem Jacobs Band ontstaan. En hebben we met Jaap Covey en Debbie hebben we heel Nederland rondgetoerd. Totdat we het zat waren en dan zijn we er weer mee gestopt. De rest van het verhaal niet duidelijk, nou ja, jammer dan. En 2,5 jaar geleden kwam ik Adriaan weer tegen op een open podium in Woerden en daar zong hij. Adriaan had nooit gezongen bij ons in de band. Volgens mij kan hij dat helemaal niet. Maar hij zong wel en hij zong ook eigen liedjes. En ze waren geëngageerd. Ik wist niet wat ik zag. Verschrikkelijk, want het was een waanzinnige gitarist, deze Dorrestein in Nederland. Op hoog niveau gespeeld en die ging niet tekeer. Menige spieken naar de kloten geholpen. En dan stond hij dan gewoon zijn liedjes te zingen. En ik vond het zo leuk. Ik zeg Adriaan, hé Willem, ja leuk, ja. Zullen we wat samen gaan doen? En dat zijn we gaan doen. En ik zeg, leuke liedjes, ik ga jou helpen begeleiden. Maar op een gegeven moment zegt hij, ik wil ook jouw liedjes doen. Ik zeg, dat kan alleen maar als je de slide weer oppakt. Want hij kon vroeger op dat ding ook geweldig spelen. Hij zegt, dat is een deal. Dus doen we vanavond om de beurt een nummertje van elkaar. En kunt u even genieten van 147 jaar ervaring. En dit was een van de nummers van de band. Het heet Spelen. 2, 3, 4. Kwam moe en klote thuis. De dag was niet zo goed verlopen, maar ik rook wierook, er klonk zacht muziek. En ik deed de deur naar binnen, zachtjes open. En daar stond ze, met glanzende ogen. Ze zei, ik ben verliefd op jou. Kom op, kom mee naar boven. Ik wil vieren dat ik van je hou. Zin om te spelen, ik heb zo zin om te spelen met jou. Kom op, kom mee naar boven. Ik wil vieren dat ik van je hou. Van je hou. Alright. Het feest van liefde begon en ik wist niet hoe ik moest beginnen, maar zij liefde langzaam door en teder drong ik binnen. De verkenning naar het zuiden, de speurtocht van oost naar west, tot de zon weer opkwam en onze honger was gelest. Zin om te spelen, ik heb zo'n zin om te spelen met jou. Kom op, kom
De zon schijnt schaamteloos naar binnen. Kopjes thee, wachteloos naast het bed. De lakens en wij in slow motion. En we schaamte lachen van de pret. Een schuit all over the place. Geen tijd om weg te zinken. Weg naar binnen helemaal open. Zalig, zalig verdrinken. Zin om te spelen. Ik heb zo'n zin om te spelen met jou. Kom op, ga mee naar boven. Ik wil vieren dat ik van je hou. Van je hou. En voor ik het vergeet, Zeg je? Die doe ik niet mee. Ja, je doet wel mee. Ga door, jongens. oké, ja, we Maar gaan als ik door, niet Jan. meedoe, dan hou ik hem weer op. Hey, voor ik het vergeet, ik vind dat we ook even een klein applausje toch, dat hebben ze wel verdiend, van Piekeren. Oh shit. Die al meer dan 10 jaar dus Utrecht Ticana elke keer maar weer organiseren hier in deze Cargador. Utrecht Ticana! Iets helps, ja? Dat is toch heel iets anders. Oké, in deze beren spannende tijden, iedere avond is het weer op televisie wat de goede blonde vee heeft uitgesproken over de wereld. Maar er is niet voor niets kunst en zo. Ja? Doe ik nou mee? Dankjewel. Doe mee, dames en heren. Dus dit is een lied waarvan u aan het eind ook mee kan zingen, want ik geloof in de morfologische velden. Ik ga het niet uitleggen wat het is, maar het is als mensen zich goed voelen, die energie van goed voelen, die komt in de morfologische velden. Ook het kwaad komt in de morfologische velden, maar hier sturen we vanavond een hele partij mooie, goede gevoelens daar naartoe. Het lied heet Omhelzen. Rijken worden rijker en ze worden nu betaald. Een kameel gaan weer door het oog van de nacht. Lekker zakken vullen als echte kerels onder elkaar. Voor het volk, wat oorlog, hier en daar. Alle leiders van de wereld hebben geen poot meer om op te staan. Al hun zielen voor macht en om voor de camera's te staan. En ze geloven in sprookjes die ze zelf hebben verzonnen. Maar ik weet zeker dat de liefde anders is begonnen. Maar ze zijn met velen. Oh, ze zijn met velen. Ze zijn met zoveel. Ze zijn met velen. Wat is er met mij gebeurd, vrienden? Oh, ik weet niet meer wat jullie allemaal doen. Wat jullie schrijven, schilderen en drinken. En het verhaal van je laatste zoen.
tevreden is dat ik deel met jou. En ik stek mijn beide armen uit naar jou. Dan gaan we omhelzen. Dan gaan we strelen. We gaan misschien wel kussen. En samen helen. Omhelzen. Strelen. Ja, heerlijk kussen. En samen helen. Wat is er met mij gebeurd, vrienden? Oh, ik weet niet meer wat jullie allemaal doen. Wat jullie schrijven, schilderen en drinken. Met het verhaal van je laatste zoen. De enige kans op echte vrede is dat ik deel met jou. En ik strek mijn beide armen uit naar jou. Velen, wij zijn ook met velen. Velen, wij zijn ook met velen. Nou, dan komt hij aan Utrecht. Velen, wij zijn ook met velen. Velen, wij zijn ook met velen. We gaan omhelzen. We gaan strelen. Misschien wel kussen. Samen heen.